Vandaag ben ik in Beekbergen. Beekbergen is een leuk dorp. Mensen wonen hier graag. Dat is niet zo gek. Het heeft een gezellig dorpscentrum. Daar loop je vanaf deze locatie zo naartoe. Het is goed bereikbaar. Als je Apeldoornse voorzieningen wil, dan fiets je zo naartoe. En het bos, dat ligt vlakbij. Dus hou je van de natuur, dan zit je hier ook goed. Kerkweg nummer 22. Lekker royaal, van binnen en van buiten, keurig onderhouden met een mooie tuin. We gaan eens even kijken. Ja, bij binnenkomst zie je meteen al deze woning die keurig onderhouden uitziet. Dus recent gemoderniseerd. Dat vind je terug in plafondafwerking, muurafwerking, vloerafwerking. Ja, het is een doorzonkamer. Veel lichtinval hier. En wat ook leuk is, een houtkachel. Nou, je zit hier aan de voorzijde en je eet hier aan de achterzijde. Tuingericht. Als je de tuin in wil, dan kun je dat via een deur die je hier ziet. En die tuin ziet er echt heel mooi uit, joh. Gaan we zo even kijken. Ja, wat hier ook mooi is, is de keuken. Recent gemoderniseerd, moderne kleurstelling. Vrij blad aan deze kant en hier ook een blaadje. Apparatuurwand, alle apparatuur die je nodig hebt. En vanuit de keuken kun je ook de tuin in. Ja, wat ik net al zei, die tuin is ook echt een pluspunt in deze woning. Oppervlakte, meer dan goed. Je hebt de zonligging, pal op het zuiden. Vind je een extra houten berging. Een stenenberging. Dit is gewoon een heerlijke plek om van het buitenleven te genieten. Ja, wat valt me verder hierop? Als je kijkt naar de tweede verdieping, zie je een hele grote dakopbouw. Dat geeft die tweede verdieping heel veel extra ruimte. Dat is natuurlijk prettig. En wat me ook opvalt, zonnepanelen. Goed voor het milieu en je portemonnee. In de hal vind je een deur naar een provisiekelder. Dat is natuurlijk altijd praktisch, hè? En ook vind je in de hal een modern toilet en de trap naar boven. En dan gaan we nu even kijken. Ja, net als de begane grond ziet de eerste verdieping er ook gewoon prima uit. Je vindt hier drie slaapkamers, waarvan deze kamer en die heeft een deur naar een balkonnetje. Nou, naast die kamer vind je deze kamer. Dat is een hele lekker grote kamer. Met een grote vaste kastenwand voor je kleding. Je hebt hier een leuk uitzicht over de tuin. En als grootste kamer is deze kamer natuurlijk in gebruik als ouderslaapkamer. We hebben nog de derde slaapkamer op deze verdieping. Die ligt aan de voorzijde. En ook die kamer heeft een prima formaat. Op de overloop vind je verder vaste kastruimte en de badkamer. Ja, die badkamer ziet er ook gewoon goed uit. Is geheel betegeld. Heeft een mooie oppervlakte. Een lichtbad. Een wastafelmeubel. Een tweede toilet. En je kunt hier ook je wasmachine plaatsen. Ja, via een vaste trap is de tweede verdieping bereikbaar. Ja, en hier is dus echt heel veel gebeurd. Hè? Grote dakopbouw, dus veel extra ruimte. Maar dat niet alleen. Je hebt ook nog een dakkapel aan de voorzijde. Dat maakt dat je hier nu twee kamers hebt. Bergruimte, een vliering. En hier een hele leuke hoek om bijvoorbeeld een bureautje neer te zetten om te kunnen werken. Ja, wat een leuk huis is dit zeg. Een 200 in kapper, verrassend ruim, fijne locatie in het geliefde Beekbergen. Mooie tuin en van binnen en van buiten, prima onderhouden. Zoek jij dat? Kom je dan maar heel snel kijken.